luxe flessen. Kertjes. Als je hiervoor hadden wat of zo? Oh, dat is een flesje, een potje. Hartstikke leuk, mooie jongen. Naar een video van de Friese Vlogger. Je hoort even vanuit het pittoreske Overijssel. Er zit er nou een deel van de familie op een bungalowpark. En we zitten nog even een blok om hier terug over IJssel. Ik heb begrepen dat we naar een berg daar zullen, de Lemelerberg. Ik wil me niet dat we nog wat hege wetterstand zullen, want het weer voor mij in Oer-IJssel redelijk gaande. Dus even zien. Zou je die van je hier dan willen? Welke? De afval. Denk ik toch, weer een luieramer. Oké, zo. Joh, dus mijn zus is ook mij, eigenlijk zei uw zus of mijn zus, ik weet eigenlijk mijn zus is ook mij met een hoen, Demi. Die moet ik uit, hè? Die moet ik even zien jaarlijks uitje. Hè? Is er nou dan een leuke video, lid dan een super bedankt achter. Wil lid, door een toe omheen. Zo. Steken? Ja. Ja, je moet steken. Ja, ik denk toch. Ja. Misschien een bier. Oh, dit is wel vrij verhard. Hier we verwachten wat zachtere paden. Maar... Dus wie het zei je, dan ligt het je weer droeg. Ja, maar dat komt uit de zuidwestenkant, de green van een beetje. Ja. Daar komt de meeste mee. Oh, dat is een flinke beenwoos. Jongen, wat ben je? Ongelooflijk. Prachtig. Een boord van mij. Zo. Ja, dat kun je onmast van het bord van mij zien. Ja. Maar goed, die ken ik gewoon steen blijven en gewoon een mooi been in het landschap blijven. Dat is natuurlijk wel mooier. Wat zei ze? Ja, zo'n meest nooit ding in de natuur, die ken je natuurlijk wel. Met je matten, dan mat je, hè? Wat heb je er nog van? Je had het voor. Ja, vertel eens even, wat had je voor? Een schroef in die been. Zit een schroef in de been? Schroeven in de been staan. Dat is toch net natuurlijk, hoor. Maar je steekt wat op, dan? Is dat een exoot? Nee, maar je steekt wat op, zo. Dit is een beestje. Oh, Ja, dat is die is leuk. Oh! Oh, wat leuk. Nou, je zei het. Vraag is nou voor zelfs wel een beetje, goh, welke kant keert het nou in 2024 op bij de Friese Vlogger, hè? Nou, natuurlijk 2 prachtig mooie maanden gewoon, de afsluitende maanden van 2023. Nou, ik ga heel goed nice in elk geval voor 2024. Ten eerste, dat is fantastisch nice, is dat we een subsidiebedragje kregen van de provincie. Ja? Ja, dat is heel mooi, daar hebben we wat centen voor gekregen om een kwarte serie te maken voor de Friese Vlogger, dus dat gaat sowieso gebeuren. Dat is een serie dat gaat wat over het Friesk. Want het komt namelijk uit het Fonds Zichtbaar, ziet dat. Dat gaat over het zichtbaar maatje van de Friese taal. Dus nou, in principe vloggen aan zich al het zichtbaar maatje van de Friese taal. Maar goed, om er nog iets meer aandacht aan taal zelf te besteden vind ik wel leuk. Ja, die wordt verteren. Ja. Je hebt daar bij te beneden. Waarom naar de natuur? Dat helpt natuurlijk een handje. Ja. Dus ik kan het wel insteken. Dan ben je een leidje met gek. Wat zie je? Nou, net nu ben we haast weer op het plak waar we net weer begonnen zijn. Denk ik, ja, dat weet ik helemaal net, maar inmiddels ook weer haast nog onderin, denk ik. Met je links, denk ik, hè, je loft. Ons grootste geheim, ons huisgemaakte appelgebak. Ze zei het grootste geheim en ze vertelde ik al even. Ik vind het geheim altijd weer om de boom te houden, maar ons grootste geheim, nee, hartstikke lekker.
Geweldig. Ja, een beetje met eigen wetten. Ik moet even begleuren hier, hè? Een beetje Oh, al je pompen. van hek. Daar maar. Ja. En net die kant uit. Nee, nou ja. Ik gooi je wel waar je was. Ja. Ik zou het gebeuren. We zijn al heel nieuwsgierig hoe die met hege wetter zit. Oh ja, dat wordt redelijk heeg. Je bent wandelroutes. Ja, dan kun je op een bankje zitten daar. Op het bankje daar zitten gisteren. Ja, Zie je, ongelooflijk, hè? dat is onderskeren om even te zien, hè? Ja. Als je direct, daar is gewoon een boei. Die droogt er gewoon heen en weg. Ja, die wordt het bankje daar. Waar ga je op het bankje zitten? Maar dan kom je echt vast een beeld. Nou. Aanzetten had je klaar. Ja, daar ben ik wel een beetje bezig hier, hè? Zo. We zijn nou eigenlijk, u staat hier. Dan kunnen we eens binnen. We zijn nou daar dus. We zijn daar west, hè? Dus dat is het Natura 2000 gebied. Dan ben we hier. Ik denk dat ze muziekje om het wetter hier dan in ieder geval de eerste deel te krijgen. Dat is de deel. Hier hoe dit, nou, eens zo'n hoge bruggetje ding, maar er wordt net meer zo heet. Hè? Dat het in ieder geval net die kant op gaat. Hè? Hoe mensen gaan in het paard rennen per se, maar volgens mij gaat het de komende dagen weer stijgen. Zie? Bezigheid hier, activiteit hier. Huh? Zie daar had ik nog staan steken, hè? Dat ik net jongen. Zie aan de andere kant had het precies hetzelfde. Zie dit pompen door, oh dan, hè? Zit pompen daar, oh ligt het daar weer in. Ik weet niet precies hoe het zit, maar dit is dan. Ja, hier. Dit is hem. Zie, dit is het bankje. Oh ja. Dit zie je, ja. Dat is echt ja. Toch? Dat is goed denken, ja. Ja, want daar staat dat griene ding. Die zit er, hè? Dit is Dit het. is normaal. Dat ziet er hier normaal uit en nu is het dit. Nou, zie, nou dat is wel 2 meter. Want zie, hier staat nou hier. Ja. Zie, wat doet ze nou dan? Zie wel net dat het er al in is. Als we kennen nog een lunchje, dan kunnen we nog even wat zit dit? Dan kunnen we de boel even verder bepraten. Hoe het hier heen leidt. Lekker man. Nou, zo gaat het dus een beetje bij de regen, blijkbaar. Maar de haren zal je maar in de waan horen met de zonneploegen en weet ik wat. Zullen we een keer zien? Geweldig.